Om een berentuin nou heen, om een beer het gewoon snel vat. Het is nooit lukt om stad kapot te gooien, gooi de raad van deur. Met 10 soldaten terug naar Münster, reis af van ons heim. Door zijn bom en grenoot, grunnigers hem kop ter vuur. Wat valt er nou te zuigen in dit kolen naar de land? Zij valt aan van door het oosten en van het westen Engeland. Doe kanon bisschop haast in, Boetang en Westerwol een dikke vloot. Weer een doe 40 man van Grode Griet kreeg op 10 kop. Om een berentouw nou heen, om een beer het gewoon snel voort. Het is nooit lukt om stad kapot te gooien, gooi de raad van deur. Met 10 soldaten terug naar Münster, reis af van ons heim. Door zijn bom en grenoot, grunnigers hem kop ter vuur. Beleg om stad is verloren, bommen berend stopt er met. Zijn kogels lang van Zuiderduip tot Ebbingerstroot, zulse mortier grenoot. Berend gooit naar roes de werden op zijn peert. Stad was blied met raben, half zijn helm dood. Bommen berend daar nou heen, bommen berend gewoon snel vlot. Het is nooit lukt om stad